Vandaag boven op het dak in Haarlem, op de Van Stolbergstraat. En wij klimmen het dak op. We zijn via een dakluik zijn we naar buiten gekomen. En besef goed dat de bedrijven die de makelaar u in Haarlem aanraadt, in heel veel situaties het dak niet opgaan. En dan komt u achteraf erachter dat er verborgen gebreken waren. Mijn collega loopt even mee met de camera. We hebben hier ook tijdens de dakinspectie een lekkage ontdekt op de dakbedekking hier. En dat kan gelijk gemeld worden. We hebben de schoorstenen grondig geïnspecteerd. Ook daar zijn allerlei fouten aangetroffen. En als u daar aan die kant kijkt, dan ga ik hier het dak op klimmen. Om ook nog even te zien of er geen dakpannen aan de andere kant van het dak los liggen. En we gaan een aantal dakpannen optillen om er zeker van te zijn dat er geen asbest onder het dak zit. Want ook dat kan. Wij zijn van premiumkeur. En de bedrijven die de makelaar aanraadt, nogmaals, in heel veel gevallen gaan die het dak niet op. Omdat het volgens hun arbotechnisch niet verantwoord is. Dit is een plat dak. Ik ben zelfstandig ondernemer en mag zelf beslissen of ik het dak op ga of niet. U heeft nu gezien wat het voordeel is van een hele grondige inspectie. Want hier werd ook direct weer een lekkage op het dak gevonden. Ik ga nu het dak op om ook hier te zien of er problemen zijn. En we lopen gewoon het dak op. Ook dat kan veilig en verantwoord. Want als we hier van het dak afglijden, dan komen we natuurlijk gewoon netjes op de bitumineuze dakbedekking terecht. Premiumkeur, als u een hele uitgebreide bouwkundige keuring wilt. En ook nog eens volledig onafhankelijk. Want wij werken niet samen met Haarlemse makelaars. Premiumkeur. Oké, Willem, kom erop. Moet ik hem uitzetten? Ja,